waar meer dan 1 miljoen mensen zijn opgesloten. Dat onder het mom van een zogenaamd resocialisatieprogramma vrouwen worden gedwongen om met een Chinese man samen te wonen en te trouwen. Dat is een schandvlek van de internationale gemeenschap. De internationale gemeenschap die is al jarenlang stil waar het gaat om bepaald leed in de wereld. Of het nou gaat om de in Myanmar, of het nou gaat om de Palestijnen op dit moment. In de wereld. En ik vind het heel belangrijk dat op het moment dat wij 75 jaar vrijheid vieren op dit moment in Nederland, 75 jaar na de bevrijding van de Duitse bezetter in de Tweede Wereldoorlog, dat er voor bepaalde mensen in de wereld nog steeds geen sprake is van vrijheid. En dat betekent dat we daar wat tegen moeten laten horen. Wij hebben geprobeerd om het debat in de Tweede Kamer te agenderen. We hebben geregeld schriftelijke vragen gesteld aan de minister van Buitenlandse Zaken. We hebben moties ingediend waarbij Nederland een voortrekkersrol moet innemen om het te agenderen bij organisaties zoals de Europese Unie of de Verenigde Naties. En ik vind het heel wrang dat de minister van Buitenlandse Zaken van Nederland niet eens de moeite neemt om hetgene wat er op dit moment gebeurt met de Oeigoeren te veroordelen. Wij hebben vorige week een motie ingediend in de Tweede Kamer en die motie die heeft het gehaald. Er is een veroordeling, een scherpe veroordeling vanuit het Nederlandse parlement om de situatie van de Oeigoeren te veroordelen. En dat is winst, beste mensen. Maar daar blijft het natuurlijk. Het is ook belangrijk dat internationale instituties hun verantwoordelijkheid nemen. We hebben een Mensenrechtenraad. We hebben internationale gremia waarbij er druk uitgeoefend kan worden op de Chinese autoriteiten om het leed van de Oeigoeren op te laten houden. Nederland is misschien een klein land. Het is een belangrijk land waar het gaat om de internationale instituties. Naar aanleiding ook van een motie van Deng dat de situatie van de Oeigoeren bij de internationale gremia genoemd moet worden. En dat is ook winst, beste mensen. De mogelijkheid om diplomatiek druk uit te oefenen, maar iedereen heeft een verantwoordelijkheid en een rol. Wij hebben gezamenlijk de verantwoordelijkheid om mensen die zich niet bewust zijn van hetgene wat daar gebeurt, om dat aan te kaarten. En waar kan dat het beste gebeuren? Hier, op de Dam, op een plek waar heel veel toeristen komen, waar ook heel veel Chinese toeristen komen. Chinese toeristen die niet weten wat er op dit moment gebeurt. En die Chinese toeristen die kijken nu naar jullie en die denken, wat is er aan de hand? Die gaan ook op onderzoek uit. En ik ben ervan overtuigd dat vroeg of laat het recht zal zegevieren. Ik ben ervan overtuigd dat vroeg of laat, door druk van internationale organisaties, maar ook door het laten horen van jullie stem, de situatie en het leed van de Oeigoeren zal worden. Wij hebben daar een verantwoordelijkheid in als politiek. Jullie hebben daar een verantwoordelijkheid in als getroffenen, als familieleden van getroffenen. Maar iedere burger in Nederland, iedere toerist die op dit moment heeft daar ook een verantwoordelijkheid in. Laten wij het recht laten zegevieren. Laten wij laten zien dat mensenrechten ook hier in Nederland, op de Dam in Amsterdam, hoog in het vaandel staan. En laten wij de stem laten horen van al die mensen die op dit moment in Xinjiang op een vreselijke manier worden getroffen. Wij zullen ons best daarvoor blijven doen in de Tweede Kamer. En ik ben ervan overtuigd dat jullie dat ook zullen doen. Dank jullie wel, beste mensen.